de Slam School Awards. Battle of Heroes. De Slam School Awards, het is alweer de derde dag vandaag en we zijn hier in Os. En ook vandaag gaan we weer letten op de verschillende categorieën als bijvoorbeeld de lekkerste leraar, de lekkerste gast en ook de leukste conciërge. Er zijn nog meer categorieën en hoe het eraan toe gaat, dat zie je nu. Os, goedemiddag! Oranje, wat een feestelijk onthaal hè dit. Zo, niet normaal joh, echt gewoon niet normaal. Het thema, dat hebben ze sowieso wel goed hè? Ja, het thema is echt helemaal gekoppeld, superhelden. Het zijn nu al helden. Ballonnen, confetti, alles. We gaan hier een quiz spelen, Kahoot. Ik heb een spel geopend op mijn telefoon. Het heet Kahoot. En ik heb een nummer in moeten toetsen. En nu staat er in mijn scherm, you're in. Dus ik doe mee. Oké, we gaan samen spelen, Michael. Ja. Oké, get ready. Ah, daar komt ie. Welk land is Artsen zonder Grenzen niet actief? Spanje? Spanje? Denk jij Spanje? Nee, ik denk Spanje. Ja. Wij hebben hem goed! Oh. Wij hebben hem goed! Ja, ja. Hoeveel donateurs hebben jullie? Even kijken hoor. Dat moeten er dan 700.000. 700.000 zegt hij. Ja. Ja. Ja, ja, die hebben we goed. Lekker. Ja, wat is de leukste school van Nederland? Dat is een strikvraag, maar daar kunnen wij helemaal geen antwoord op geven. Worden we eerste? Dat is de vraag. Nee! Ah, fuck! We zijn nu naar de aula toegeleid en hier worden de verkiezingen gehouden voor de leukste conciërge, de lekkerste chicks en de leukste gast van de school. We gaan nu verder met de verkiezing van de stoerste conciërge. En de winnaar is Soebaye. En de volgende die wij gaan uitreiken is de award voor leukste docent. En de winnaar is Gino Willemsen. Ook voor het Mondriaan College hebben ze een mooi bedrag bij elkaar gespaard en gedoneerd aan Artsen zonder Grenzen. En dat zal ze zeker helpen tijdens de finale voor de Slam School Awards. Laat je horen voor het Mondriaan College! Slam School Awards, Battle of Heroes.